Hi vissen, leuk je kijken naar de korte weekhoroscoop van Amandala. En deze week is het voor week nummer 22. En dat is van maandag 25 mei tot en met zondag 31 mei. Ik zal een kaarten schudden om te kijken wat deze week voor de vissen gaat brengen. Dan lijkt het vissen alsof deze week een week is waarin je eigenlijk bepaalde dingen in je schoot geworpen krijgt. Dus ik zeg het misschien verkeerd, het voelt een beetje als in een schoot geworpen te krijgen, maar je hebt er wel hard voor gewerkt. En mensen lijken zich gewoon ontzettend te gunnen en daarom krijg jij die aangeboden kans. Hè, het kan zijn dat er een nieuwe liefde komt, het kan zijn dat er een nieuwe baan ineens voor je aanwezig is, maar het is iets waar je als persoon ontzettend van gaat groeien. Je voelt je lekker in je vel, je kunt echt dingen voor elkaar krijgen en je voelt je ook ontzettend geliefd. En ik heb ook echt het idee dat je gewoon overloopt van de liefde en dat het een stukje is wat je ook wel graag wil laten zien aan andere mensen. En juist omdat er een soort bepaalde vorm van wisselwerking aanwezig is, heb ik ook echt het idee dat mensen deze week heel erg blij zullen zijn met het stukje wat jij wilt gaan inbrengen. Omdat ik echt het gevoel heb dat je heel wat mensen een glimlach zal bezorgen. Dat je er gewoon geweest bent voor de ander op het moment dat ze het heel erg nodig hebben. En dat lijkt deze week voor jou echt iets te zijn waar je heel erg veel mee bezig bent en waar je zelf ontzettend gelukkig van gaat worden. Dit was alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En sowieso een super fijne week.